Het is gewoon midden in de ingang. Ik weet het niet, er staat midden in de ingang, de maan. Ja. Maar BAP man, ik Kun je AK droppen? Attest. Ja. Laten we eens proberen 4 mee te pakken. Wel hè. Succes ermee. Ah, Er komen ik mensen ga mee. gewoon B op Russen. Geef ze mee, de Risa? Ja. Ja, ik gewoon mee. Ik flat, hoe je de route blokken vol mee. Flashback. I'm throwing flashback. Trap op spot, op spot. Rechts boven ons. Ah, kijk! Eén keer platform. Op je uitgespot. PCT. Planting. Wat doe je? Shit, sorry man. What the Jezus Christus, Drake. Jij bent echt een mongol. Je moet niet meer blowen, jij, ouwe. Ik kan er niet tegen. Kijk, motherfucker, ik had me lachen. Ik stond je echt. Flashback.